Door het coronavirus binnen bibliotheken dicht. Maar er zijn gelukkig nog andere mogelijkheden om aan een boek te komen, zoals bij de mini-bibliotheken. Mini-bibliotheek is een bibliotheek waar ze net voor goed te betalen. Het staat vaak bij mensen aan huis. En het is de bedoeling dat mensen een boek eruit kunnen halen, letter eventueel weer om kunnen brengen. Maar ze maken ook een oren weer blijven bij mij. Dus ze denken, hey, die moet die ook lezen. Jou maar erop, maakt het niks. We vullen het regelmatig weer aan, maar er zijn ook mensen die zelf weer boeken brengen. Die denken, wij gaan die uit, we lezen ze nooit meer. En zo krijgen we dus een soort wisselrelatiesysteem. Vanuit welk idee ben je destijds begonnen bij de mini-bibliotheek? Eigenlijk gaan we het een keer op vakantie zien. Daar stie een bibliotheekje bij een camping. En toen dacht ik, hey, dat vind ik leuk. Ik ben zelf een enorme boekenliefhebber. En ik hier zoveel boeken en het moest opgenomen worden. Toen dachten we, hey, wij nemen een boekenstationnetje bij het huis. We zitten vrij centraal hier, omdat het busstation hierbij is. En zo hebben we er zelf mee begaan. Wat is het grote verschil tussen een gewone bibliotheek en een mini-bibliotheek? Het woord zei het natuurlijk al, dit is een mini-bib. Dus wij gaan net zo'n groot assortiment als een bibliotheek zelf had. Nog een verschil is dat wij geen abonnement hebben. Dus mensen kunnen het vrijblijvend hier ophalen en we eventueel weer ombrengen. Maar ze maken ook weer orenboeken weer omzetten dat een oren er weer plezier van had. We hebben hier wel van Frieske boeken tot bannenboeken, maar ook wel bibels brengen ze en dagboekjes. Het is echt heel divers. Ik wist net dat mensen zoveel in de kast hielden. Ja, nou binnen gewone bibliotheek natuurlijk sluiten door het coronavirus. Wat merk je hiervan? Dus had het een effect op je mini-bibliotheek? Dat had zeker effect op onze mini-bibliotheek. Het is zo zelfs dat wij momenteel 2 keer in de week onze mini-bib moeten bijvullen. Zowel en vooral de bannenboeken gewoon heel snel. Dus wij hadden wat drukker mee dan oors. Maar gelukkig ben ik mensen die altijd wel tassen brengen met boeken dat het er net klik in past. Dus we kunnen het assortiment aardig volhouden. En we merken dus nou echt dat het wel meer is. Ja, vaak je zus er al aanremmen en dan denken we, oh, die komt vast naar mini-bib. Nou, de ben ik wel eens wat nieuwsgierig en wij zelf zullen het dan ook wel eens even. Nou, en als we boeten bezig zijn, dan jaren we de door van de mini-bib en dan denken we, oh, dat is weer eentje. Ja, dus het is nou echt wel, ja, ik denk wel bij dit zien per dag. Wat dreeuwt de mensen om nou vooral naar zijn mini-bibliotheek te gaan? Nou, ik denk vooral meer tijd, maar ik denk ook wel toch een stukje door je te komen en te wisselen, toch een beetje verbondenheid nog met de samenleving te hebben. Het is toch net helemaal alleenig binnen. En hoe ga je om met de hygiënemaatregelen? Nou, we doen eigenlijk net zo heel volle rond. Het is een boeten iets. En we maken jongens wel skim met glassex. Dat is eigenlijk het enige waar we de doorkens en de dingen hier op een dag. Voor de rest doen we er niks van. We houden het nog voor de mensen hun eigen risico. We hebben wel het gastenboek verwijderd. We halen altijd een gastenboek erin. Ik kan mensen inschrijven, een berichtje. Dat kan heel divers zijn. Soms mensen die uit de boetloon komen. Of je toevallig longens erin en het leuke initiatief vinden. Of mensen die zeggen, we hebben wat gebracht. Of zulke dingen. Maar die gaan we er wel uit halen.